Goedemiddag allemaal, hier Stephanie van Stempen Heksenberg. We zijn weer voor onze wekelijkse woensdag tutorial. En het gaat een beetje richting moederdag aan. In de klas ben ik al flink aan het knutselen met de kinderen om allemaal een moederdag mee naar huis te krijgen. En daarom dacht ik, laten we een kaartje al in het moederdagsfeer maken. Een ideale stempel daarvoor is het beste een was. Met een parfummetje, lipstick, bloemetjes, een hakkenschoen en ook de tekst Happy Mother's Day. We gaan er een vierkant kaartje mee maken met een aantal andere techniekjes die we nog niet eerder gezien hebben bij mij. Voor het kaartje zelf, voor de kaartbasis, gebruik ik 10 bij 20 centimeter. Dan wordt het een leuk schattig vierkant kaartje wat niet al te groot is. Pas leuk bij een klein cadeautje. Bijvoorbeeld een paar hakkenschoenen, een flesje parfum of een mooi lippenstiftje voor je partner. Dit is mijn kaartbasis en daarvoor bovenop een zwart laagje van 9 bij 9 centimeter. Maar dat zwarte laagje, dat gaan we bewerken. Bewerken wat weer een ander soort techniek. Daarvoor gebruik ik de embossingpoeder, de vezelmark en de embossingfun. Ik zorg ervoor dat ik een goed gevuld vezelmark inkdoos heb. Je kan hem altijd even bijvullen. En dan ga ik de techniek van het embossen, die zal jullie onbekend zijn. Ik ga het parfumflesje hier aan de kant instempelen. Ik kies ervoor, omdat het wat gedetailleerde stempels zijn, om ze per keer te embossen, zodat ik zeker weet dat de afbeelding een beetje wordt zoals ik het wil hebben. Ik pak dus mijn extra blaadje erbij, met de embossingpoeder. Ik wil zeggen, hij mag best wat ruimer eroverheen gestrooid worden, maar hier valt gewoon het hele potje aan. Dat is geen probleem. Daarvoor ligt het blaadje eronder, kan ik meteen kijken of het er goed op zit. Zorg er wel voor dat je alle restjes er een beetje goed af krijgt. Gebruik daar eventueel een kwastje voor, die heb ik nu even niet bij de hand. En dan ga ik hem feunen. Daar komt mijn kwastje aan. Nu eventjes met een kwastje die fijne korreltjes naar de kant toe. Dan het teveel aan poeder terug in het doosje. En dan de eerste afbeelding embossen. Ja, daar komt hij. Dan gaan we naar de tweede afbeelding. Ik gebruik daar de hakkenschoen naast. Want ik kan ook niet kiezen wat ik moeilijk kan doen. Wordt het een flesje parfum, een hakkenschoen of een lippenstift? Nou kan je de verklappen waarschijnlijk ook iets heel anders, want ik houdt hier helemaal niet zo van. Dus het wordt waarschijnlijk een heel ander cadeautje. Dat ga ik natuurlijk niet verklappen, want zo moet je het. Dan gaat er de poeder weer op. En ja, zelf, ik ben natuurlijk ook poeder. Ja, ik zou het wel leuk vinden als je een flesje parfum of misschien een lippenstiftje voor me gehaald heeft. Ik gebruik die dingen weer wat meer. Een hakkenschoen, ja ook wel, maar ja, dan wordt het wel een erg duur cadeautje. Aangezien ik altijd leren draag. En
met deze afbeelding aan de andere kant zit, kan ik hem dan ook wel gewoon meteen erachteraan maken. Dat wordt het lippenstiftje. Die steken we hier zo overheen op de kaart omhoog. Zo, daar even weer de föhn op zetten. Tot de poeder weer in elkaar smelt, tot we echt gewoon die stevige witte kleur gaan krijgen. En dan komt het techniekje. Voor ik vergeet, dan moet er nog één laatste stempel opkomen met een bossenpoeder. En al dat aan de kant. En dat is Happy Mother's Day. Een stempel die meteen in deze zak erbij zit. Net als andere leuke tekstjes als kindness is always a style. Vriendelijkheid is altijd een mooie stijl. Daar heb je geen hakken, schoenen, parfum of lippenstift voor nodig. Of life is too short, buy the shoes. We zitten wat duurder, koop ze nou maar gewoon. Het leven is te kort om op ongemakkelijke schoenen te lopen. Een aantal hele leuke tekstjes die op meerdere manieren te gebruiken zijn. Maar ik ga er nu een moederdagskaartje van maken. Dus ik gebruik de tekst Happy Mother's Day. Met het kwastje met te veel wegvegen. En dan ook hier de tekst even embossen. Dat is meteen ook heel erg leuk. Hè? Hoe kan ik nou wit op zwart krijgen? Ja, daar gebruik je dus de white embossingpoeder voor. Altijd een hele leuke techniek, dat embossen. Zijn maar nog niet, want ik wil nog een beetje kleur op mijn kaart. Een zwart-wit kaartje voor moederdag? Nee, niet zo mijn stijl. Ik gebruik daarvoor de watercolor pencils van Stampin' Up. Zijn te krijgen in 2 verschillende setjes, een groot en een klein setje, een duurder en een goedkoper setje. En ik heb hier op een blaadje papier, een stukje zwart, al even gekeken met welke kleurtinten ik wil werken. Die kleurtjes die heb ik erbij gepakt. Je ziet dat ze donkerder uitkomen op het zwart, maar dat ze wel degelijk goed te zien zijn. Ik ga beginnen met een goud laagje. Het goud laagje breng ik aan op het etiket van het parfumflesje. En laat ik terugkomen in het bovenste gedeelte van de lipstick. Dat is een geel tint en die geel tint die zorgt een beetje voor een gouden gloed. Zo. Dan het bovenste stukje van de lipstift, die wordt natuurlijk roze. Nou, dat is de basiskaart. En die roze hakkenschoen, of die roze laat ik ook terugkomen in de hakkenschoen. En deze techniek is natuurlijk ook super leuk te doen met bijvoorbeeld bloemen of zo. Maar ik wilde de techniek juist laten zien in een moederdagkaartje. Maar ik hoop dat je daar ook weer leuke nieuwe andere ideetjes mee krijgt. En er ook misschien dadelijk wel weer zelf mee aan de slag gaat. Het parfumflesje wil ik nog wat luxer laten lijken. Door daar een beetje een kristaltint
dopje op te maken. Dus ik gebruik er een beetje wit bij. Dan denk je met wit op zwart? Ja, het kan echt. Kijk maar, je ziet wat voor kleuren er ontstaan. En het parfumflesje zelf ga ik in een groen tint maken. Dan krijg je een beetje zo, ik weet niet of jullie dat merk kennen van Givenchy. Die heeft ook eigenlijk altijd van die hele felgekleurde flesjes parfum. Met een hele luxe dop erop. En die zijn wat zwaarder van geur. Er waren een aantal geurtjes van in de kast staan. En dat groen, dat laat ik weer terugkomen in het lippenstiftje. Dan kan je er met een papiertje even overheen gaan, dat je die laagjes weer goed wit krijgt. Daar pak ik even gewoon een stukje tissue papier voor. Dat ik eigenlijk dat witte weer iets meer nog naar boven laat steken. Nou, dat moet hem wel zijn. Dan pak ik een microfoontje terug. Ik hoop dat jullie me nog horen. En dan plak ik dat op mijn roze basiskaart die ik net gemaakt heb. En dan heb ik een black-white techniek ingekleurd met waterkleur pensels. Een soort aquarelpotloden. En ik vind het een heel leuk techniekje. Het is weer eens iets heel anders. Ik hoop dat ik jullie hiermee weer heb kunnen inspireren om ook eens met een zwart tint aan de slag te gaan. Om er eens een hele andere soort kaart van te maken. En jullie misschien ook wel aangezet hebben om iets leuks voor moederdag te maken. Want hoe leuk is het als je bij dat cadeautje een leuke eigen gemaakte kaart hebt. Ik laat hem al iets dichterbij zien. En anders kijk hem dadelijk ook zeker nog eventjes op de afbeelding na. Het is echt super. Nou, bedankt allemaal voor het kijken. En tot volgende week weer bij onze woensdag tutorial. Tot ziens!